Dit is Uit in Peel en Maas met de uitagenda voor de komende week. Toneelgroep Het Scherm Open brengt op vrijdag 27 februari een avondvullend blijspel van Carl Slotboom in het Theater van Panningen. De hilarische productie Koude Kak en Tattoos, onder regie van Ger Verdonschot, vertelt het verhaal van een familie die een vakantie gewonnen heeft op een camping. De familie ondergaat een vuurdoop wat kamperen betreft en kan zich maar moeilijk aanpassen. Meer informatie is te vinden op de website hetschermopen.nl. Vrijdag 27 februari, Theater Dok 6 in Panningen. Stichting Mama Loes Beurzen organiseert een grote kinderkleding- en speelgoedbeurs met voorjaars- en zomerkleding, zwem- en sportkleding, accessoires, schoenen, speelgoed en fiets- en autostoeltjes. De locatie voor deze beurs is het recreatiepark De Schatberg in Zevenum. Heb je interesse om zelf kleding en speelgoed in te leveren? Kijk dan op mamaloezevenum.nl. Alleen complete aanmeldingen worden ingeschreven op volgorde van binnenkomst. Zondag 1 maart van 10 tot 12, De Schatberg in Zevenum. De Postzegel- en Muntenvereniging Kessel organiseert op 1 maart in het gemeenschapshuis van Kessel-Eik een kavelbeurs. Op deze beurs kunnen bezoekers kavels indienen voor de kavelverkoop onder vermelding van de inzet en naam. Spelregels hiervoor zijn op te vragen bij de stand. Zoals gewoonlijk is ook op deze beurs rekening gehouden met iedereen die objecten heeft om te ruilen. Hiervoor zijn voldoende vrij te gebruiken plaatsen beschikbaar. De beurs is geopend van 9 tot 12. Informatie over tafelhuur is op te vragen via 077 465 2623 of pmvk.nl. Zondag 1 maart van 9 tot 12, gemeenschapshuis Kessel-Eik. Op zondag 8 maart organiseert het gemeenschapshuis in Meijel een grote voorjaarsbeurs. In ruim 60 stands kunnen onder andere glasblazers, wenskaartenmakers en houtsnijders hun vaardigheden laten zien. Tijdens de beurs mag je de zelfgemaakte spullen ook verkopen. Bel voor meer informatie naar Den Binger op 077 466 1868 of mail via pr@denbinger.nl. Zondag 8 maart van 11 tot 5, Den Binger in Meijel. Ook in de uitagenda, mail naar redactie@peelmaas.com. Dit was Uit in Peel en Maas. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.